De rivier de Dommel, in de oudheid ook wel Doetmala genoemd, kent vele watermolens, waaronder op deze fraaie locatie gesitueerde molen de Volmolen genaamd. De oorspronkelijke functies van deze molen waren volmolen, oliemolen en korenmolen. Jammer genoeg zien we hier vandaag de dag niets meer terug. Alleen de naam resteert nog. Zoals zoveel molens heeft de volmolen zijn oorspronkelijke functie ingeruild voor moderne toepassingen, zoals het opwekken van duurzame elektriciteit. In het jaar 1347 is de molen voor het eerst genoemd. Zeer waarschijnlijk bestond er al eerder een molen op deze plaats, vermoedelijk een korenmolen. In de tweede helft van de 18e eeuw is de molen in gebruik genomen als volmolen. Een volmolen werd gebruikt om vol te verfilteren, middels hamers die aangedreven werden door het waterrad. Op deze wijze werd er stof geproduceerd. De volmolen resteerde tot 1878, waarna de molen weer ingericht werd tot korenmolen. Tijdens de Tweede Wereldoorlog werd de brug opgeblazen en werd de molen ernstig verminkt. Gek genoeg is het restant als 20 jaar blijven staan, zonder dat er iets ondernomen werd, terwijl wel plannen hiervoor op tafel lagen. De zware storm in 1962 was funest voor het restant en het restant stortte uiteindelijk in. Na 31 jaar werd er besloten om de volmolen in ere te herstellen, nu als waterkrachtcentrale. Echter, na een jaar brandde het gebouw aan de rechteroever af. In 2001 werd het opnieuw gebouwd, maar met een totaal ander uiterlijk. In plaats van hout is er steen gebruikt. We zijn nu bij de volmolen in Waal. Het ligt aan de volmolen 4 in Waalre. De rivier de Dommel. De overkant is een horeca.